Na een hele lange tijd weer een leuke vlog voor jullie. Dit keer naar Albina. Let's go! So, de destination is Ayumara. De eerste keer dat we naar daartoe gaan. En ik hoop dat we allemaal gaan genieten. De auto is bomvol. Dit is Guria. Dit is Errol. Ik ben Roshni. En ja, stay tuned for more. First impressions, it's not bad. Het is niet slecht. Wat vind jij van de plaats? Redelijk. Ja, we gaan proberen zoveel mogelijk te genieten en het beste te maken van de tijd. We hebben een tent, we hebben een kampje. Dit is de beach. En jullie zullen sowieso meer zien in deze vlog. Korte rondleiding gehad van de plaats waar de toiletten zijn, badkamer enzovoort. En nu gaan we dus uitpakken en beginnen. Ik ben belast met de kaasstokjes. Dit is mijn workstation. Ik heb kaas, ik heb augurken en ik heb sausage en hele grote kaasstokjes. Guria en Errol zijn belast met patat en sausage. Ik hoop dat ze die patat en sausages niet gaan branden. Kijk, creatie. Kijk mijn creatie. Heerlijke, overheerlijke kaasstokjes. Guria gaat patat bakken. En ik ga eten. Als dat klein of is. Errol gaat eerst de kaasstokje proeven. En hij heeft het laten vallen. Zo. Wat moet ik doen? Ik moet dat wassen. Patat sausage eten. En dit zijn mijn lekkere kaasstokjes. Ik weet niet wat ik moet zeggen. En iemand zou bijna vallen. It was almost caught on camera. We hebben genoten. Het is super koud. De wind waait heerlijk. Errol is hier aan het afblazen en Guria is aan het eten. De laatste patatjes. Het is niet duur en 350 SRD per persoon. De kamp is 350 SRD voor een hele dag en avond. Zo komen jullie hier bij Ayumara. Genieten jullie. Jullie hebben de beelden wel eens gezien. Het is super leuk met het eten. Het water is ook heerlijk. Het is niet te koud. Daar heb je Frans Guyana. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar dat is Frans Guyana vlak daar. So ja, dat is best wel leuk. Komen jullie allemaal genieten hier bij Ayumara, Albina. Twee gekke dames hier. Eentje. Eentje is zwaarder dan de andere. Ga die zelf niet? Ja. Kom. We gaan nu een kampvuur aanmaken. Hopelijk lukt het ons.
Daar is Frans-Guyana. Je ziet al de lichtjes, zo mooi in de avond. En we hebben kampvuur. Ik zag altijd in filmen dat ze dit doen wanneer ze gaan picknicken en kampvuur maken. Dus ik dacht om het te proberen. De mijne is een brand. Oh, Brand letterlijk. Is het lekker? Nee, oh, hij gaat kruk niet, man. Daar zitten jullie rustig. Wat ja? Iets zoek om te zitten. Ja. Deksel. Dat is lekker, hoor. Eentje is aan het billen aan het verwarmen hier. Wij verwarmen onze handen en deze verwarmt zijn bil. Zit erop. Now it's time to play the game. Guys, vandaag is zaterdag en we hadden besloten dat we wat langer gaan blijven. Misschien blijven we dat nog. Oké, we gaan een beetje nasi maken. Een beetje kip, een beetje nasi vandaag. Kijk, zo weer relax. Kijk achterin wat gebeurt. Het gaat stormen hier zo. We gaan weggooien hier. Toch niet met zijn kans. Om over de rivier te gaan. Anyumara bestaat al heel lang. Sinds voor de oorlog. Tijdens de oorlog waren de mensen gevlucht. En toen ze terugkwamen was de plaats helaas verwoest. Na het heengaan van meneer Samson kwam de vrouw alleen te staan met haar dochters. Ze hebben een heel moeilijke tijd gehad, maar proberen dan nog hun hoofd boven water te houden. Alle beetjes dat naar binnen komt door de bezoekers gaat naar het bouwen van appartementen en verbeteren van de plaats. Als jullie langs willen gaan, kunnen jullie appen of bellen op 7486913. Middag iedereen, we zijn hier op Ayumara zoals eerder is aangehaald. We hebben gesprekken met de eigenares gehad. Ze wil graag ook haar spullen tonen. Zoals je hier ziet, heeft ze enkele spullen zoals kraaltjes, wat potjes. Hier heb je bijvoorbeeld een kommetje waar je muskietenkaas in doet. Hier is waar je een kaars aanmaakt. Je kan hem erin plaatsen. En ook de bekende vijastong met een mooi figuurtje turtle erbij. Hier zo heb je een leuke spaarpot. Nee, is heel leuk. Dat zijn enkele, ja, dat zijn enkele van haar werkstukken inderdaad. Allemaal heb je ook erbij. En als laatst het mooiste ook. Mooie kraaltjes. En niet te vergeten alle plezier dat we hier hebben. De beach zelf, waar wij ook van genoten hebben. En ook met heel veel dank aan mevrouw Samson zelf. Het is aangeraden om een bezoekje te brengen hier zo. Jullie gaan er geen spijt van hebben. Dus kom en geniet ervan. Het is zwaar hoor. Het neemt fysiek veel tijd om te maken. Vandaag is de derde dag dat we hier zijn. We zijn nog een dag gebleven omdat het zo leuk en gezellig is. Ik en Errol sliepen in de tent daar en we hebben ook hangmatten gebracht. Maar helaas kon ik niet in die hangmatten slapen omdat het super koud was in de avond. Dus Guria heeft in de hangmat geslapen. Dus de laatste dag hier, derde dag. Het is best wel leuk geweest. We gaan nu weer een beetje zwemmen voordat het water wegtrekt. En dan gaan we weer terug naar huis.
weten gekomen waarom het water twee kleuren heeft. Dat is omdat er dus meer is aan die kant. Hier is dus rivierwater. Meer en rivierwater komen bijeen, maar ze mixen niet op de zoet en zout. Dus ja, dit hier momenteel is zoetwater. En aan de andere kant daar, waar je dus het verschil ziet, is zoutwater. En ja, we zwemmen dus altijd in zoetwater en daarom hebben we nog steeds geen last van jeuk. Ja, het is best wel lekker om te zwemmen hier bij Anyumara. En dat was het. Nu is het tijd om naar huis te gaan. Jammer genoeg